dit jaar was super hectisch, maar wel heel erg gaaf. Heel veel geleerd, heel veel meegemaakt. Dus ik ben heel erg blij met 2011. Dit is The Voice of Holland live. Anne Hogendoorn is al maandenlang net van de buis te slaan. Anne docht namelijk mee aan het programma The Voice of Holland. Bloed kruipt waar het niet gaan kan. Dus ik zag een spotje van The Voice en dacht ik, nou, dit is de eerste en laatste keer dat ik met zoiets meedoe. En nou ja, we gaan kijken waar het schip strandt. Dit is echt het mooiste moment. The Voice heeft heel erg veel voor mij betekend. Eigenlijk natuurlijk als eerste een podium geboden. En er keken zo ontzettend veel mensen naar. Dus ja, je wordt bekender. Dat scheelt dan weer, want dan krijg je meer optredens. En door The Voice heb ik eigenlijk van mijn hobby muziek mijn werk kunnen maken. Ik ben er nu echt fulltime mee bezig. Dus dat is fantastisch. Ja, ik heb mijn eigen cd kunnen maken. Eigenlijk allemaal dankzij The Voice. Ze is 4 kom, maar voor Anne Hogendoorn uit Guayengeer eindigen juster het Voice of Holland avontuur. De zangeres het de finale van het televisieprogramma voor Nijs Jongtalent net helle. Pas na The Voice merk je eigenlijk wat er allemaal is gebeurd. En dan is het echt van wow. Oké, dan ga je rustig nog eens na wat je allemaal hebt meegemaakt. En hoe heftig het is geweest. Maar ja, het is nu eigenlijk een wereld van verschil met afgelopen januari. Maar voor nu, waarvan wij denken dat wij het verschil kunnen gaan maken, gaat onze meerderheid naar Leonie Meijer. We zijn nu inderdaad in de Walrus en dat heeft ook een speciale reden. Ik heb hier namelijk mijn cd gepresenteerd, mijn allereerste. Dit was The Place to Be. In 2012 gaat me hopelijk nog meer succes brengen dan dat ik eigenlijk al heb en heb gehad. Nou ja, in het allergunstigste geval mag ik een keertje op Pinkpop komen. Ja, ik geniet ervan zolang het kan en ik werk heel hard ervoor. Dus ik hoop dat dat in 2012 ook zijn vruchten gaat afwerpen. Maar dat moeten we gaan zien.